De verdachte van de moord op Reinela Wijst is blij met de lage strafeis. Dat blijkt uit een illegaal opgenomen filmpje vanuit de gevangenis waar de verdachte vastzit. Het OM en de familie van Reinela Wijst reageren geschokt op de uitspraken. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Bewoners AZC keren langzaamaan terug. En lege jachthavens door een slecht voorjaar. Goedenavond. Triomfantelijk en lachend vertelt de verdachte van de moord op Reinela Wijst dat hij de strafeis van 18 maanden cel laag vindt. Het is allemaal te zien op beelden die sinds gisteren online rondgaan. Het filmpje is opgenomen na de rechtszitting en afkomstig van binnen de gevangenis waar de verdachte vastzit. Terwijl het OM onderzoek doet, reageert de familie van René geschokt. Zij kregen gisteravond, de zitting was eigenlijk, het duurde heel de dag, zijn ze thuisgekomen. Al helemaal uitgeblust, aangedaan, aangeslagen. En vervolgens kregen ze van alle kanten dit ongelooflijk respectloze, maar ook vrede filmpje toegestuurd. Want dat is hoe ze dit ervaren, echt als vreed. Ze hebben eerst hun zoon verloren. Vervolgens hebben ze een klap moeten incasseren dat het Openbaar Ministerie tot hun ongeloof niet gaat voor het volwassen strafrecht. En vervolgens krijgen ze als extra trap na ook nog een verdachte die triomfantelijk in een gevangenis op een filmpje roept hoe makkelijk die er vanaf komt. Ja, en even voor duidelijkheid, het gaat hier natuurlijk om de strafeis. Hij is nog niet veroordeeld, Nadia. Jij hebt deze strafeis, of tenminste deze zaak, die volg jij. Hoe heeft dit kunnen gebeuren? Ja, dat is een vraag waar het OM ook een antwoord op wil hebben. En zij hebben dan ook onderzoek gedaan in de gevangenis vanochtend. Daar is een telefoon gevonden op een kamer van een jongen. Ze willen trouwens niet zeggen of dat de kamer is van de verdachte van de moord op René vanwege privacy. Ja, en voor de duidelijkheid, het is ook verboden om een telefoon bij je te hebben. Zeker, dat is niet toegestaan. Ja. Ik kan me zo voorstellen dat het een en ander nog gevolgen gaat hebben voor iemand. Ja, dat klopt. Het OM gaat dus nu eerst onderzoek doen en daarna bepalen ze of er nog verdere stappen moeten worden ondernomen. Ja, maar dat is nu dus nog niet duidelijk. Nee, dat klopt. Nadia, dankjewel. De lippen blijven stijf op elkaar. En dus is het gissen hoe ver de onderhandelaars voor een nieuw provinciebestuur zijn. Sinds enkele weken zitten de partijen BBB, CDA, VVD en SGP om de tafel om het eens te worden over een nieuw coalitieakkoord. En hoewel de gesprekken volgens de betrokkenen goed verlopen, zijn ze er nog niet helemaal uit. Hoe gaan de gesprekken? Ja, daar kan ik inhoudelijk niks over zeggen. We gaan weer van start. Hoe is de sfeer? De sfeer is goed. Dus dat is positief. Ik ga er voor de rest niks van zeggen. Hoe loopt het? Tot zover gewoon naar tevredenheid. Ja, tuurlijk zijn er hobbeltjes op de weg, maar ja, dat is normaal in dit soort processen. Zoals? Dat houden we lekker voor ons. Gaat het nog lang duren, denkt u? Geen flauw idee. Ja, Heiko, we zitten inmiddels 2 maanden na de statenverkiezingen. Duidelijk is, de onderhandelende partijen, ja, ze laten weinig los, hè? Want er liggen ingewikkelde dossiers op de onderhandelingstafel. Laten we er eens een paar uitlichten. Dossier kernenergie bijvoorbeeld. Nou, nieuwkomer BBB die heeft gezegd, ze zijn voor kerncentrales. Nou, en de andere onderhandelende partijen, hè, VVD, CDA, SGP, willen dat ook. Dus ik denk dat dat niet zoveel problemen gaat opleveren bij de onderhandelingen. Ja, een dossier wat lastiger is het dossier stikstof. De BBB wil geen gedwongen onteigening en uitkoop meer, wil geen landbouwgrond meer opofferen voor de natuur en wil een heroverweging van de Natura 2000 gebieden. Zo af en toe dan heb je wel eens een echt meningsverschilletje, maar dat is goed, hè. Dat hoort ook zo, want anders als iedereen het eens is met elkaar, hoef je ook niet te praten. En het onderhandelen, ja, dat gebeurt op dit moment achter gesloten deuren op het provinciehuis. Ja, het liefst zou je natuurlijk stiekem, zouden we mee willen luisteren. Ja, nou ja, iemand die weet hoe dat eraan toe gaat en die weet hoe je dat spel aan die onderhandelingstafel moet spelen, is Carla Scheunknecht, oud-gedeputeerde van de VVD. Je bent eerst met elkaar aan het praten over wat gaan we in Zeeland doen, echt op grote lijnen. Dan heb je ook die grote onderwerpen die opspelen. Nou ja, nu is het niet zo moeilijk, hè? Stikstof, kerncentrale, noem het allemaal maar op. Klimaat, energie. Dat zijn hele grote onderwerpen. Nou, daar moet je wel eens even goed elkaar in de ogen kijken van, zijn we het daarover eens? Kunnen we het erover eens worden? En op het moment dat je dan denkt van, nou, dat is het, dan moet daar natuurlijk een tekst volgen. Nou, die tekst gaat geschreven worden. Ja, en dan is het echt woordje voor woordje wat of natuurlijk moet kloppen. Want dat moet kloppen voor de partij A en dat moet ook kloppen voor partij B. Vervolgens moet dat ook teruggekoppeld worden met de fractie. Want uiteindelijk is het de fractie, en zijn het alle fracties, de statenleden die ja zeggen
tegen de vorming van die coalitie met die gedeputeerden. Daar wordt ook echt over gestemd natuurlijk. Dus vandaar dat het allemaal zo lang duurt. Ja, ik vind niet dat het lang duurt. Er zijn een heleboel zware Kijk, als het een jaar gaat duren, 1,5 jaar gaat duren, ja, dat vind ik ook wel een beetje lang. Maar als dat 2-3 maanden duurt, vind ik dat niet lang. Heiko, we zitten dus 2 maanden na de verkiezingen. Wat denk je, binnen een week of 2, 3 toch een definitief college met coalitieakkoord? Het zou zomaar kunnen. Maar los daarvan, als het deze partijen lukt om een coalitie te vormen, dan krijgen we hier voor het eerst in 20 jaar een echt rechtse coalitie. Want de afgelopen 4 jaar zat de PvdA er nog bij, nu niet meer, inderdaad, de rechtse coalitie. We wachten het af. 5 maanden na de brand zijn de eerste bewoners teruggekeerd naar het asielzoekerscentrum in Middelburg. It was like hard a little bit to moving from the city to the city to the city. It was moving for the 3 cities. It was hard. Hij moest lang wachten omdat er veel moest worden hersteld. Het water stond je gewoon overal op alle kamers, ongeveer 2 centimeter. Na het blussen van de brand was er veel schade, maar de begane grond en de eerste verdieping zijn nu weer bewoonbaar. Dus hier hebben we de koven, die moesten allemaal opengebroken worden, schimmel vrijgemaakt en dan weer opnieuw betimmerd worden. Plafondplaten in de wc's moesten vervangen worden. En sommige kasten zijn zoals hier ook vervangen. De 3e en de 4e verdieping gaan ook snel weer open. De verwachting is dat eind deze maand het asielzoekerscentrum weer vol zit. Lege plekken in meerdere jachthavens. Het vaarseizoen komt maar moeizaam op gang. Zelfs de vaste klanten blijven nog vaak weg, terwijl ze toch al betaald hebben voor een lichtplaats. Zoals hier in Middelburg. Veel eigenaren hebben hun boten nog op de kant staan voor onderhoud. En dat komt door de weergoden die de watersporters niet goed gezind zijn. Ja, dat komt dus echt door het weer. Hè, wat we dit voorjaar dus ook hebben. Dat de boten bij ons langer op de kant hebben gestaan dan normaal. En ja, mensen gaan natuurlijk wat minder op pad met een boot als dat het goed weer is. Hemelvaart zit eraan te komen. Dan gaat het los? Ik hoop het wel, ja. Vorig jaar gezien was het erg druk die dag. Dus ik verwacht dat het dit jaar hopelijk ook gaat gebeuren. En daar lijkt de havenmeester gelijk in te krijgen, want de voorspellingen zijn zonniger en warmer. Maar wees belangrijk, zet uw fietsers in die lage versnelling. Want ik zag een aantal die praten zo moeilijk op gang. En dan ziet u, als u een lage snelheid heeft, dan gaat u dus slingeren. In Meliskerk is vandaag een doortrapdag gehouden. Senioren kregen daar uitleg en oefeningen om veilig te blijven fietsen. Veiliger fietsen tot je 100ste is het doel van het programma. Actieve senioren blijven steeds langer fietsen en dat is niet zonder risico's. Het aantal ongelukken met oudere fietsers neemt namelijk toe. Maar dat betekent niet dat ze ermee moeten stoppen. Zeker. Lekker blijven fietsen, want het is een fantastische manier om lekker in beweging te blijven. Zeker ook op de elektrische fiets, waar je net die ondersteuning krijgt. Maar wel een beetje oppassen. Altijd. Goed op blijven letten. Ze zagen in korte tijd het aantal leerlingen verdubbelen. De 2 internationale schakelklassen in Middelburg en Terneuzen. Hier leren jonge anderstaligen Nederlands. Met man en macht proberen ze bij de enige 2 schakelklassen in Zeeland wachtlijsten te voorkomen. Ga er maar aan staan. Je bent om wat voor reden dan ook vanuit je moederland naar Nederland gekomen en dan moet je in 2 jaar tijd het Nederlands onder de knie proberen te krijgen. Dit om door te kunnen stromen naar het gewone onderwijs. Dat geldt ook voor Brian uit Kenia en Maxime en Anastasia uit Oekraïne. Alle 3 zijn ze ongeveer 1 jaar in Nederland en volgen ze les in de schakelklas Walcheren. Na het voorval werkpakketten een grote publiek trekken. In de uitspraak is een beetje eigenaardig, vind ik. Ja. Deze ge en ge, die komen niet zo vaak voor in mijn taal. De uitspraak is moeilijk. De jongeren, vaak kinderen van vluchtelingen, expats, arbeidsmigranten of asielzoekers, komen uit alle hoeken van de wereld. En vervolgens komen ze hier in een klas waar zowat iedereen een andere taal spreekt. Ja, dat is een beetje moeilijk, want alle kinderen hebben het eigen accent en zo, en je kan niet altijd zo goed begrijpen. Voor allemaal geldt dat ze er niet om hebben gevraagd om te verhuizen naar een ander land en een nieuwe taal te leren, in een andere cultuur te komen. Maar dat betekent wel dat we heel sensitief moeten zijn, heel erg oplettend moeten zijn op het welbevinden. Er wordt hier gewerkt met 3 taalniveaus. Wie snel gaat, schakelt door naar een hoger niveau. En deze werkwijze zorgt voor veel dynamiek.
Het kan dus ook zijn dat de taalontwikkeling van het kind zo snel gaat dat we na een paar maanden al zeggen, hup, die moet door naar een andere route. Dus de samenstelling van de klas verandert regelmatig bij ons. Dat betekent wel dat de veranderingen hier heel snel gaan en de flexibiliteit die gevraagd wordt van docenten, van al het personeel, is daarom ook groot hier. Veel groter dan in het reguliere onderwijs. Snel in actie komen moesten ze hier ook toen er in korte tijd, vooral door het grote aantal vluchtelingen uit Oekraïne, veel nieuwe leerlingen bijkwamen. De school groeide van 140 naar ruim 300 leerlingen. Extra ruimte werd gevonden in deze mobiele klaslokalen. En er moesten nieuwe leerkrachten worden gevonden. En waar dat inmiddels vrijwel overal in Nederland een probleem lijkt, is er hier animo genoeg. Mensen die met hun hoop onderwijservaring toch graag iets anders wilden en met name iets willen betekenen voor deze doelgroep. De verwachting is dat komende tijd nog meer nieuwkomers zullen aankloppen. Dat betekent mogelijk nog iets meer groei. Maar ook meer samenwerking zoeken met het voortgezet onderwijs en het mbo. Intussen proberen ze hier zoveel mogelijk vooruit te kijken. Als ik hier uitstroom, ik ga in Scalda en ik wil een militaire opleiding doen. Ik wil programmeur worden. Later wil ik in universiteit studeren, in technische richting. Maar voor nu is het nog flink aanpoten met, u weet het vast nog wel, woordjes stampen, tekst verklaren en oefenen met hulpwerkwoorden. In vergelijking met gisteren was het een hele verbetering, want het was droog, veel zon en een paar stapelwolken bij maximaal 14 graden. En vanaf morgen wordt alles nog beter met wederom zon, wel een beetje sluierbewolking bij weer maximaal 16 graden en een zwakke wind uit het noordoosten. En de dagen erna ook zonnig en weer iets warmer. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Alles is natuurlijk ook nog terug te vinden en te lezen in onze app en op onze site. Voor nu nog een hele fijne avond.